Burgemeester Jorisma eist dat Eindhovenaren geen last hebben van de politieacties tijdens PSV tegen Bate Borisov. Ik heb ze verboden om zeg maar, zodanige hinder op te werpen dat er bijvoorbeeld een verfuik is, waardoor maar één auto in een of de andere richting er doorheen kan. En dat ze dan elke auto een flyer meegeven, dat accepteer ik niet. Dat ze de auto's langs de kant van de weg zetten en dat de auto's vertraagd er langs kunnen, maar wel dat de doorstroming gerechtvaardigd is, daar heb ik helemaal geen moeite mee. Want ik snap ook dat als je een actie doet zonder enig hinder, dan is het ook geen actie. De politie voert actie tijdens de wedstrijd en blokkeert op 3 plekken de binnenstad van Eindhoven. Daardoor kunnen supporters moeilijker bij het Philipsstadion komen. Jammer, niet nodig. Volgens mij kom je verder met dialoog dan met juristerij en de kantonrechter of welke rechter daar dan ook over mogen gaan. Is volstrekt niet nodig. Het gaat alleen maar over het ene voorwaarde dat ze het verkeer niet mogen hinderen in de mate waarin ze dat van zins zijn. De politieacties hebben alles te maken met een betere CAO. Agenten eisen betere arbeidsvoorwaarden. Ze willen minder werkdruk. De politie heeft soms het gevoel dat ze de veiligheid in Eindhoven niet kan garanderen. En om dat duidelijk te maken aan de mensen, willen ze wel dat de mensen last hebben van hun politieacties. Als niemand er iets van merkt, dan hebben de acties geen zin. Dat zeggen de politiebonden. Mocht Jorisma zijn verbod niet intrekken, dan overwegen de politiebonden naar de rechter te stappen.